Goedemorgen, Vio. Goedemorgen. Ben je helemaal bij? Seriously? Zit daar melk in de bak? Wat is dat? Ik dacht, Vio, kom bij al. Dat is mega praktisch. Ik kom bij, dat is een auto. Naar Brussel als Zo, Vio. Vind je het tof? Mijn hele stapsel. Vermoeiend, hè? Jullie komen hier naar buiten laten. Ja, ik heb mijn afwas hier naar buiten laten staan. We komen eens langs een ander kantje binnen. Waar de lift wel werkt. Waar de lift wel werkt. De week die begon met een lift die werkte. Hetgeen onmogelijk gezegd kan worden over onze Studio Brussel lift. Ondertussen al talloze weken kapot. En ik had ook het gevoel, hier bougeert niks. Dit komt niet in orde. Ik moet iets regelen. Dus ik heb gebeld. Voor de technologieafdeling, druk 4. Is dat technologie? Voor de klantendienst. Technologie. Guys, het is kort. Beste klantendienst, goeiedag. Goeiedag, u spreekt hier met Linde Merkpoel van Studio Brussel. Ik heb een vraagje aangaande de lift. En ik vroeg me af bij welke dienst ik daarvoor moest zijn. Daarvoor kan je bellen naar de controlekamer. Dank u wel. Happy brugdag! En maak de brug, en maak de brug. Ik ga eronder. Wilde jij ook liggen onder mijn brug? Oh nee! Daar ben ik. Ja hoor! Allee jongen. Oh, ruggeling. Welkom, jij moet nog onder de brug. Kom maar, Jonas. Oei, sorry Jonas. Brug is ingestort. Oh nee. Ik vind het heel jammer, Vio, dat wij ons daar zitten uit te sloven met van alle acrobatische kunsten en dat jij hier gewoon blijft zitten zonder een brug te doen. Is het excuus weer dat ze zwanger is? Ja. Excuses, daar gaat de wereld aan kapot. Echt, die Vio, die hangt aan een van de excuses sinds dat hij zwanger is. En er zijn nog een paar kleine subtiele veranderingen sinds dat er een baby in haar buik zit. Ik heb nog een bijwerking ontdekt van zwanger zijn. Ja? Naast gigantisch worden en goed ruiken en al, krijg ik dons op een baard. Ja, ja. Wat? Oh, Vio, ik zie je graag, ook met een baard. Is dat iets wat... Dat zijn hormonen, natuurlijk. Ja, dat is alles met je hormonen te maken, je beharing en zo. Had jij ook een baard? Ik had een snorretje. Maar wel een heel schoontje. Kun je even in de lens kijken? Ik ga dat even proberen mij voor te stellen. Oh, prachtig. En nu Vio? Vio na 4 maanden zwangerschap. Controlekamer, goedemorgen met Robbe. Robbe, ik zit al weken met een probleem aangaande de lift. Ze werkt namelijk niet. Ze zijn daar nog altijd mee bezig. En wanneer zou dat in orde komen? Want het is al weken, hè? Ik heb een collega die hoogzwanger is. Ik kan daar momenteel zelf niet veel over zeggen. En is dat Schindler zelf die daarmee bezig is? Dat is Otis geworden ondertussen. Otis. Goed, Robbe, ik onthoud, jullie zijn ermee bezig. Otis en ja. Schindler zelf ook. Ja. Ja, bon, hier stopt het dan. Ja, voorlopig. Die lift, dat komt in orde. Dat voelt jij ook. Maar zwangere Vio dus. Krijgt niet alleen een baard, hetgeen super raar is, maar krijgt ook... constant de slappe lach. Sinds Vio zwanger is, is ze enorm vatbaar voor schattige dieren. Ik ben Vio, ik ga naar Vio kijken. Schattig? Of? Heel schattig. Als je graag zwangere Vio wil laten lachen, dan kan je hier in de comments een leuke link achterlaten met een diertje. Want die willen dat ook lukken, die zijn eerst zwanger. Die hebben geen excuus. Zo slecht. Oh. Een Franse bulldog of... Ah, genoeg gelachen. Het is maar traantjes. Bij mij ook. Ik heb een ander nummer gevonden. De Otis Line. Meld storingen. Otis, hallo. Goeiedag meneer. U spreekt er met Linde Merkpoel van Studio Brussel. De storing is reeds gemeld en ik vroeg mij gewoon af wat de stand van zaken was. Ik zit met een zwangere collega. Wacht, ik geef het door. Het is Violet hier. Ik ben die zwangere collega. Zwanger zijn is super tof, maar die lift... Dat zou ook ja, nee, dat is super tof voor u, absoluut niet. En ze zweet als een nos. De rak te vervangen staat hier. Ik ga u ervoor een ander telefoonnummer moeten geven. Oh, is het echt? Goedemorgen, bonjour, het is met Chantal. Goedemorgen, bonjour. Nu had ik graag geweten wanneer de rak was toegekomen en of dat we een soort van uitzicht zouden kunnen hebben op wanneer de lift exact zou kunnen vervangen worden, aangezien we zitten hier met een zwangere collega. De werfleider is Chris de Wolf. Chris. Maar die is niet op zijn plaats. Ah, Chris. Groetjes, bedankt Chantal. Ja, voor jou. Bye bye. Je had er misschien nog niets van gemerkt, maar deze week was een historische week voor de vlog. We hebben namelijk een recensie gekregen in de nationale pers, met name de Morgen. Karel, toont nu even het artikel. Is het goed in beeld, Karel? Ja, en scherp.
Oké, kunt je de gehighlighten dingen eens even voorlezen? In beeld alsjeblieft. Het zijn stuk voor stuk pareltjes. Die ondertussen elke week zowat 10.000 abonnees weten te verleiden. Programma's die mooi binnen de lijntjes kleuren zijn er al genoeg. Exact. Dan zien we Linder liever voortklunnelen op het internet. Mooie, mooie, mooie woorden. En zo stond het letterlijk in de krant de morgen. Al moest ik er wel even naar zoeken. Rijbewijs met punten, openbaar vervoer, volmoeheid, openbaar vervoer, staking bij Lidl, Facebook, kijkfilm, zeefdruk, klassieke kunst. Linde vlogt. Jawel. We hebben de nationale pers gehaald. Zeg Sjerp, wat vind je ervan, van het artikel? De max, hè. Ja? Heb je al eerder ooit in de krant gestaan? Toch niet in de morgen. Allee, zeg proficiat. Dank u. Ik heb het toch ook allemaal gewoon maar aan jullie te danken, hè, dat we er vandaag in staan. Karel van den Online heeft het privénummer van werfleider Chris gevonden. Hallo, met Marten de Wolf. Hallo, dag mevrouw. U spreekt hier met Linde Merkel. Ik ben op zoek naar Chris de Wolf. Die is momenteel gaan werken. Chris werkt toch bij Otis, hè? Ja. Is er een rechtstreeks nummer op zijn werk? Wacht, ik ga zijn gsm-nummer een keer doorgeven. Oké, okay. Superhard bedankt, Marten. Zal ik de groetjes doen of moet ik nog iets doorgeven? Ja, het zijn de groetjes. Oké, okay, de groetjes van Marten. Oké, okay, ik schrijf het hier op mijn fiche en dan bel ik hem even. Merci, Marten. Dag. Dag. Vlog doet. Jullie voelen het ook. We naderen stilaan een soort van orgelpunt met betrekking tot de vermaking van lift 415. We zijn via de klantendienst, via Robbe van de controlekamer, via Bart van Otis, via Chantal van Otis, via dochter Marten van de werfleider, bijna geraakt tot bij Chris de Wolf zelf. Chris de Wolf, goedemiddag. Ah, Chris, goedemiddag. Je spreekt hier met Linde Merkpoel van Studio Brussel. Ik had jouw nummer doorgekregen van Marten, jouw dochter. Je hebt de groetjes trouwens. Ja, ja. En ik belde even naar u, aangezien dat jij de werfleider bent en de man die dat soort dingen weet, hoe lang dit nog zou duren. Dat gaat nog een week duren. Dus dat is een nieuw stuk, dat is een frequentiestuk, hè. Ah, en dat wordt gemaakt in de fabriek. Normaal gezien wordt dat stuk geleverd de 18e mei. Maar wij hebben dat zover gekregen, oh, Chris. Dat men toch 11 mei dat dat geleverd wordt. Ja, Chris, ik hoor dat jij je aan het excuseren bent. En dat wil ik ook niet. We zijn u super dankbaar dat jij dat alles in het werk zet. Blijf aan de lijn. Jongens, kunnen jullie even allemaal komen? Klaar? 1, 2, 3. Dank u wel, dank u wel. Dank u wie? Chris! Dank u wie? Chris! Voilà, Chris, dat was het. Ah, dat is heel vriendelijk. Wij wachten vol spanning en verlangen op de rak. Okay, ik ben super blij dat ik u heb leren kennen. Ah, goedemiddag nog, hè. Ja, en uw dochter echt heel sympathiek, hè. Ik zou zeggen, de dochter van haar vader. Het is vrijdag, het einde van de week. En het is met een soort van sereen gevoel dat ik hier vanmorgen ben aangekomen. De lift werkt nog steeds niet, maar ik weet, Chris de Wolf is ermee bezig. Alles komt goed. Oh, Benidorm. Wat zeggen we dan? Bedankt, Jana. Speciaal vanuit Valencia. Maar het is echt een super saaie magneet. Oh, ja, hangt op het kruis van Emmanuel. Bonjour, je suis Emmanuel Macron et j'adore Valencia.